Dames en heren, welkom terug bij Cultura TV. Mijn naam is Niisa Chanchon en ik sta vandaag weer met deze prachtige weer op de Kruiskade in Rotterdam. 2 weken geleden zijn de mensen van Suriname de straat op gegaan om te protesteren tegen de regering, onder andere. Alleen de beelden die we hebben gezien is het best wel uit de hand gelopen met rellen, plunderingen, noem maar op. En ik ben eigenlijk best wel benieuwd hoe de mensen hier op Kruiskade ernaar kijken en wat ze ervan vinden. Ik zie jullie zo. Nou, naast mij staat meneer Orlando. Meneer Orlando, leuk dat u even met mij voor de televisie wil komen. Ik had u net een schets gegeven over de situatie van Suriname. Precies. Toen u dat zag, wat ging er door u heen? Weet je wat mijn mening is? Kijk, Suriname is een heel klein land. Er zitten daar nog geen miljoen mensen. Het moet gaan in principe. Maar de mensen die het moeten regelen, ik weet niet wat er aan de hand is. Wat doet ze allemaal, man? Je hebt alles daar om het te regelen, zodat die mensen van de ghetto ook wat kunnen doen. Zullen we dat even vervangen in een achterstandswijk? Ghetto vind ik zo negatief. Achterstandswijk is ook niet echt het juiste woord. Is goed. Maar men begrijpt me, weet je. Ja. Die mensen hebben het echt nodig. Ja, hè? Die rijken hebben Santoki eigenlijk niet nodig. Nee. En die VP Ronnie Brunswijk. Doe wat voor het volk, man. Ja. Doe wat voor het volk dat de minder geschikte, die mensen die een beetje poorty zijn, zeg maar, dat ze aan een trekker kunnen komen. Dat je in de supermarkt kan gaan of je gaat onder de markt, je kan je groenten, je kan je vlees en dergelijke dingen kopen. Maar ze redden het niet meer. Nee. Ja? Is het dan ook niet zo, hè? Want kijk, als je dan kijkt naar de stad van Santoki, hij is begonnen eigenlijk, kort daarna kwam corona. Plus, ze zeggen dat hij een lege staatskas, dus hij is eigenlijk al met 5-0, denk ik, 3-0 begonnen. Houden mensen daar een klein beetje rekening mee? Of? Ja, er wordt wel rekening mee gehouden, maar kijk, Suriname is een land wat ze eigenlijk verdienen aan bedrijfsleven en dat soort dingen. Dan kunnen ze heel veel meedoen, hè? Ja. Begrijp je? Ze kunnen heel veel meedoen. Ja. Die subsidies en dat soort dingen die ze krijgen, die belasting en dat soort dingen die ze krijgen, ze kunnen heel veel. Maar deze man doet niks. De man doet niks. De man dit dappen is een regel. If mina zo aan toki mati, mo nyang, mo wini. Mo rewa boondwagi, mo si er boon uit. If mina Ronnie Brunswijk mati, mi onyang mo dringi. Me si er boon uit. De man zit zo de man om de heen. Mati familie nga boon kompe. Maar dat no kan doen aan volk, man. Nee. Doen aan de potis, man. Ja. Isabi toch, zo me share, mine share trafasi. Dan gaan we heel even terug dan, op het moment dat de mensen de straat op zijn gegaan. Wat vond u daar eigenlijk echt van dat ze dat deden? Je mag wel betogen. Ik vind je gaat betogen omdat het loopt niet lekker in het land. Nee. Maar je gaat toch niet gaan plunderen. Nee. Dat is Begrijp dus je? het mindere kant. Dat is het negatieve van die zaak. Maar Weet je? is het dan niet zo dat mensen ook de kans zagen om... kijk, het is nooit goed te praten, hè, wat er gebeurt. Want mensen die de ondernemers ze werken hard. Ja. Maar doordat er zeg maar zo een verdeeldheid is, dat de Ja, mensen klopt. een kans zagen om misschien wat te pakken voor thuis. Ja, maar Het is niet goed te praten, hè, nogmaals. te praten, maar als die mevrouw bijvoorbeeld een tv pakt of die meneer een motorfiets pakt, met de bedoeling, ik kan die verkopen om aan mijn spullen te kopen, om mijn kinderen te onderhouden. Begrijp je? Dus daarvoor doet men dat. Begrijp je? Maar voor de rest ik weet het niet hoor. Ati e boro commissari was ranang. A gudu sound dens ranang. Luku de peti sa de ma fenanga oli nanga gas. In principe mo tegi wan sanera sucho. In principe da mine luku tak unaba kennis unab de equipment fu pura oli nanga pura gas. Unab de sandati. Maar in principe alla srana mang niet nog eens 2 miljoen. Alla mang bem de biljonair aan een miljonair. Biljonair. A waarde sa sranang doti abi. A vreugde, a blessie, sa gado blessen nang den gudu ina kondre. Una ben pina jong, una ben pina. Ik vind het jammer, ik vind het heel jammer. Kijk, oké, stel hè, hoe vond u dat de regering het heeft gedaan nadat de plunderingen en zo, dat ze gelijk alles hebben afgezet? Hoe ze het hebben aangepakt, hoe vond je Ze dat? hebben niet goed, als ik in zo'n Toki en Ronnie Brunswijk plaats zou staan, dan ik weet dat er vrijdag 17 februari men gaat demonstreren, dan zou ik 16 voor de televisie komen en praten tot die mensen. Nee, maar je komt bakken die de man plunderen. Je kon ook strenge maatregelen en dit, je gaat toepak en 50 cent spelen voor het volk. Op laseren, man. Toepak en 50 Op cent. charteren. Ja, ik snap wat u bedoelt. Je hebt de politiek man toch? Je hebt veel codes man toch? Voor deze man kunnen naar betogen, dat is zodanig voor plunder. Begrijp je? Zo mensen.
Oké, maar denk je dat er nu wat gaat gebeuren? Dat de regering nu wat gaat doen sinds dit is Ja, gebeurd? ze kunnen het niet doen, ze moeten naar huis. Ze kunnen het niet doen, ze moeten naar huis. Weet je? Ja, ja. Komt u maar anders maar naast me staan, meneer. Komt u maar, is ook goed. Nee? Ja, u staat er als is goed. Begrijp je? Ja, ik vind het erg, want ik woon al bijna 27, 28 jaar hier, begrijp je? Ik heb nog zussen en broer in Suriname. En je voelt het zelf. Ik heb ook vrienden in Suriname, vrienden die mij vroeger niet de telefoon niet pakten om met ze vragen mij gewoon, Orlando, hoe gaat het met je vrouw, brada, ego. Maar nu de mij bel me, tak jongen, hey brada, me de ja jongen. Man san no be doe de san dat fossi. Alla mij de nakina sanang. Ik de man doe een boel san ga volk, de man afgoe. Maar de man doen san ga poti volk man. Ja, want dat is Isabi dus ano zeg te maar mina breusi mati da mo dre da mo fen wa wagi 60 do so rei. Of mina san toki mati da mo fen grong. No, zet dat volk. Kijk, want hoe u nu spreekt, dat hoor je natuurlijk van meerdere mensen. Het gaat er niet om van dat hun daar zo zitten, maar het gaat erom dat ze dus acties doen voor het land, voor de bevolking. Wie doet acties voor? Nee, dat willen jullie van ze. Ze Van moeten doen, Santokki ze en moeten van doen. Brunswijk. Ze hebben de gelegenheid, ze zitten daar om te doen voor het volk. Maar als je niks doet, ja, je moet doen. Als je niet doet, dan kan je beter naar huis. Hoe zie je de toekomst van Suriname? Ja, ik ben bang dat het misschien na 120 jaar zo, dat Suriname in vrede kan leven. In vrede kan zijn. Ja. Maar de komende 10 à 20 à 15 jaar, 50 jaar, wordt het toch niets, man. Het is mijn kind, maar de kinderen van mij, kleinkinderen, zij gaan misschien genieten. Zij gaan misschien profiteren van die olie die ze daar gaan regelen, begrijp je? Dus dat is wat ik wil zeggen, man. Ik vind het heel jammer voor Suriname, man. Een land met nog geen 3 miljoen mensen, jongen. Look hoe den goed aan den nako onder jongen. If ik weet 3 move, say bi mo yara goed busi. Take mo pa goed busi kan bouwen, also if you roko actor, ik kan bouwen also bij wan jari nasranang young boy. Begrijp je? Dat look hoe ze zeggen, de me pot ede mij drea kondre, no, de man drea kondre. De mensen desrefi, de mensen desakken, dat vind ik erg. Ik moet niet gaan, mevrouw, dus ik ga even moeten stoppen. Ja. Maar blessie, Wilt u Sranang. misschien nog, ja precies, zeg nog wat tegen de mensen. Srana utan feta feti. Uno feta feti nanga plunder nanga don sani. Bo fet wa rechtmatig feti. To fen wa rechtvaardig feti. To fen wini. Kado ne sribi kado de. En gromma. Luk banga dati. Dank u. Ik sta in een kledingwinkel en een culturele winkel in Rotterdam Kruiskade, Billboard. En naast mij staat de eigenaar, een van de eigenaren, zag ik het goed? Ja. Hè? Ja. Meneer Ronnie. Wel leuk dat hij weer voor ons camera wil praten. 2 weken geleden is de situatie in Suriname uit de hand gelopen nadat mensen de straat op zijn gegaan om te protesteren. Hoe keekt u ernaar? Heel verwonderlijk. Want ja, het is iets wat je niet gewend bent in Suriname. Ik heb toch aardig wat jaartjes daar zo gewoond. En dit heb ik nog nooit eerder meegemaakt. Ja, kijk, sorry. Hè. Maar ik zeg één ding eerlijk, het was allemaal te verwachten. Het was te verwachten. En als u dan zo terugkijkt, hè, de mensen zijn de straat op gegaan hè, om echt te staan voor hun rechten. Hoe vindt u dat zelf? Kijkt u dan met trots of met dubbel gevoel? Oh ja, nee, zeker met trots. Het is vervelend om zo'n ervaring op te doen in Suriname. Echt een vreedzaam land waar iedereen naast elkaar leefde. Weet je, en dat het zo ver moet komen dat mensen op zo'n manier moeten gaan reageren. Dan zegt het al genoeg dat het water hier zit bij de mensen. Ja, hè? En maakt u zich dan, als u dan kijkt naar de ondernemers die hun eigen winkel hebben, de plunderingen en de rellen. Dat is natuurlijk het hele nare kant van deze hele situatie. Hoe denkt u dat het voor die mensen is? Stel u voor, u heeft een eigen winkel hier. Ze gaan rellen en ze sleuren alles uit die winkel. Kijk, net wat ik tegen je zei, het was te verwachten. Eén ding weten we van dat als mens, je hebt bepaalde behoeftes nodig. Kijk, en dan als je als leider zegt van, hey, kijk, ik ga daarvoor zorgen, dan kan je altijd rust in een land brengen. Maar dan moet je wel weten wat de behoeften zijn van de mens. Je moet wel weten, vooral als je in een multiculturele wereld leeft, moet je weten van dat er verschillende mensen in het land wonen met verschillende behoeftes. En daar moet jij als leider daar proberen te voldoen. Het gaat je niet 100% lukken, maar je moet wel je best doen om iedereen tevreden te stellen. En uiteindelijk dat je één gemeenschap van maakt. Maar uiteindelijk heb je gemerkt van dat wat hij gedaan heeft, waaruit hij geïnspireerd is om zo te handelen in het land, snap ik niet.
Maar hij heeft wel gezorgd dat mensen steeds verder... De kloof is gegroeid tussen al die culturen. En dat is vervelend, want dat gaat hij weer tot één moeten maken en dan heeft hij werk. Hij heeft werk aan de winkel. En als je dan kijkt hoe de president, de regering hier met deze hele situatie om zijn gaan. Ze hadden gelijk straten afgezet, mensen zijn opgepakt. Was dat de juiste beslissing van hoe ze dit hebben aangepakt? Ja, kijk, ik denk dat als wanneer zoiets gebeurt, dat je als leider of als regering geen andere keuze hebt. Maar hij moet wel zeg maar, tot zich gaan nemen dat hij werk heeft om weer zeg maar, in orde te gaan maken. Heb je een beetje hoop dat dit een beetje doorgedrongen is bij hem? Dat hij Ik dus hoop het. werk moet maken? Ik hoop het, of het wordt een frustratie voor hem. Want kijk, als het niet je systeem is om multicultureel te denken, dan denk ik dat je in zo'n situatie heb je een gigantisch probleem. Ja. Dus uiteindelijk dan blijft er maar twee dingen over. Of hij gaat door en hij gaat zijn best doen om het te veranderen. Of hij gaat de stoel moeten afzetten. Gaat hij zich moeten afzetten en zeggen van boys, ik kan het niet. Ik ga me maar bezighouden met andere zaken. Maar een land regeren is weer een andere koek. Ik vraag me wel soms af, hè. Hij maakt het nu af vanaf het moment dat hij president is geworden. Heel veel mensen die tegen hem zijn. En dan vraag ik me echt af, hoe zit hij? Ja, kijk, ik denk dat hij zal op een gegeven moment aan de eigen boezem moeten steken. Want al die jaren hebben er verschillende presidenten gezeten. En ze hebben het is nog nooit zo ver gekomen. Dus uiteindelijk zal hij aan de eigen boezem moeten steken en zeggen van dat ik heb het verkeerd gedaan. Hij zal daarvoor moeten kiezen. En is het dan niet zo, want ik heb hem al eerder horen zeggen, vooral toen hij hier in Nederland was. Had hij meegedaan aan zo'n discussieprogramma met jongeren. En daarin had hij dan aangegeven dat het de vorige regering is die zoveel puinhoop en die hij dan moet oplossen. Geloof je daarin? Kijk, ik geloof wel dat de regering daarvoor dat ze ook een zootje van hadden gemaakt. Maar uiteindelijk als je in een zootje stapt en je hebt goede intenties met het land en met de gemeenschap, dan zal je op een dusdanige manier moeten communiceren, zodat je gemeenschap weet van dat het is een probleem en we zijn ervan bewust, dus we gaan daarin mee. Maar als je contra eigenlijk reacties geeft van dat ik ga het beter doen en ik ga alles binnen 200 dagen veranderen en je doet dat niet en je laat het tegendeel zien van dat je je eigen soort eigenlijk neerzet op bepaalde posten. De eerste stappen die hij heeft gezet, dat zijn de grootste fouten. Dat zijn de grootste fouten en dat zal hij moeten corrigeren op een of andere manier. Ja. Nu dit heeft plaatsgevonden, wat hoopt u wat er nu gaat gebeuren? Dat de mensen misschien weer de straat op gaan om door te zetten of dat er verandering in komt? Of misschien wat anders? Nou, ik hoop dat er verandering in komt, want het is een leuk land, mooi land, rijk land. En hoop ik dat alle partijen, zeg maar, dat er een betere communicatiecultuur ontwikkeld wordt, dat mensen elkaar kunnen begrijpen. Ja. En dat de kloof die er gegroeid is in die 2-3 jaartjes dat hij daar zit, want dat is heel snel gegaan. En dat de kloof die zo gegroeid is, dat het weer op een of andere manier, op een vreedzame manier, dat het weer gaat helen. En dan moet het wel goed komen. Er is genoeg kleins gemeenschap, Suriname, genoeg rijkdom. Dus uiteindelijk moeten ze gaan zitten denken van, hoe moeten we dit nou gaan doen? Want er is genoeg om zeg maar te genereren. Dus ik hoop dat het goed komt, want dan heb ik toch ook een optie. In geval je van hier zo zegt van, ik wil weer naar Zuur. Want die gedachten die spelen. Weet je, maar als je het in zo'n soort situatie ziet, dan ga je er anders over denken. Ja. Oké, nou wilt u misschien nog wat tegen de mensen van Cultura TV zeggen? Oh ja. Ja, uw wijze woorden. En uw prachtige winkel, vergeet uw prachtige winkel niet te promoten. Nee, zeker niet. Want we doen het hier zo al jaren en we hebben een bepaald vertrouwen opgebouwd met de omgeving, met de mensen. Want ik blijf altijd lachen wat er ook gebeurt. Weet je, dus ik hoop dat de mensen me nog makkelijker en massaler kunnen vinden. En dat we een leuk 2023 zeg maar afronden. Amen. Ja, zeker. Dank u wel. Zeker. Bedankt. Ewald, leuk dat u even met mij voor de camera wilt staan. 2 weken geleden zijn de mensen van Suriname de straat op gegaan. Ja. Toen u dat hoorde, wat ging er door u heen? Mag ik het zeggen? Ja, u mag alles zeggen hoor. Ja, ik vroeg me af hoe de Kriolen zo dom geweest zijn. Nou, Om met zoveel geweld te protesteren. Want je mag protesteren, maar op zo'n manier vernietig je een ander. Want die winkels zijn geroofd, geplunderd. De eigenaren zijn in elkaar geslagen en dat vond ik niet leuk. Nee, dus dat Nee. haalde gelijk dat hele verhaal eigenlijk waarvoor ze protesteerden weg. Zeker weten.
Oké, en als u dan kijkt de reden waarom ze hebben geprotesteerd, of waarom ze wilden protesteren, Ja. hoe staat u daar, hoe kijkt u daar tegen? Ja, ik ben ook terughoudend wat dat betreft hoor. Want de mensen moeten begrijpen hoe deze regering alles hebben overgenomen. Oké, dus En met als andere ze- woorden, omdat Santokki in een coronatijd is begonnen, dus hij had al 1-0 achterstand. Oké. En dan ook nog, zeggen ze, een lege staatkas onder andere. Zeker weten. Dus En- daar houdt u wel rekening mee? Ja, en de schulden die gemaakt zijn, waarvoor zij nu moeten opdraaien. Ja. Want nu zijn ze bezig om met die schuldeisers te onderhandelen voor minder procent. Ja, op langere termijn dan. Oké. Maar volgens mij houdt driekwart van de Surinamers zich niet aan die gedachte van... laten we die man desnoods 4 jaar een kans geven. Ja. Ja. Maar hoe zit het dan? Oké, kijk, weet je, het is heel mooi wat u zegt, hè. Maar de manier hoe Santokki zichzelf heeft neergezet, hè, doordat zijn eigen mensen goede posities te geven, goede banen, dat heeft natuurlijk de geloofwaardigheid weggehaald. Maar zo kijkt u dus niet. Jawel, maar ja, daarover weet ik niet veel hoor. Ik kijk alleen maar naar de algemene zaken. Ja, Het zou kunnen, de hoofdzaken. elke regering die aan de bak komt, bevoordeelt zijn familie en vrienden. Dus wat dat betreft ben ik terughoudend. Ik durf niets te zeggen, want ik ken die namen van die mensen niet. Nee, nee. Maar er moet rekening mee gehouden in welke positie de regering ook aangetreden is. En ik vind het ook een belachelijk stukje racisme dat plotseling Ja. naar boven is gekomen. Ja, en, Ja, dat is ook ja, heel dat vervelend. stukje racisme, ja, we moeten het samen doen. Ja. En waarom moeten ze uitschrijven? Het is die Hindustan, het is die Chinees, maar ze kijken niet eens naar zichzelf. Nee, nee. Dat vind ik wel erg. Ja. En wat vindt u ervan de situatie in Suriname zelf, hoe de mensen nu zo zwaar hebben? Ja, het enige wat Santokki moet doen, vertrouwensmensen aanstellen om de prijzen in toom te houden. Ja. Want dat is ook vervelend voor de inwoners en vooral voor die arme mensen. Ja. Dus daar moet hij voor zorgen. Ja, kijk, ik ga het zo zeggen, je kan mensen aanstellen om dat te controleren, maar als ze een voetje krijgen, die mentaliteit is helemaal veranderd in Suriname. Vroeger was het anders, je had de prijszetting en ze waren stip met wat betreft prijzen in de winkels en dat soort dingen. Maar nu is het niks meer. Je moet vertrouwensmensen hebben om die dingen te doen. Ja. Ja. En als je dan zo kijkt naar wat er allemaal is gebeurd en hoe het nu is voor de mensen in Suriname, ja, wat hoopt u dat er gaat gebeuren? Ja, Want de ik hoop- rellen zijn niet voor niks geweest. Nee, ik hoop dat ze zich een beetje koest houden en ik hoop dat Santokki meer aan de bel gaat trekken bij zijn mensen. Ja. De ministeries en dergelijke waar ze veel beloven en niks doen. Nee. Dus, Oké, dus u hoopt dus dat de bevolking even nog eigenlijk afwacht. Ja, Ze even de ruimte geven om het goed te doen. ja, En dan kijken hopelijk dat de regering dan nu acties gaat doen. verbeteringen aanbrengt, ja, Ja. zeker. Oké, nou, en wilt u misschien nog wat kwijt over de situatie of over bij mensen thuis? Goed te doen? Ja, ik heb familie daar, de familie Dakriet. De groetjes, familie Haps groetjes. Het is een groot familie, hè? Jawel. Ja, hè? Ja. En u woont hoe lang al in Nederland? Even kijken hoor, ik ben vanaf 67 hier. Oh, dat is wel een tijdje. Ongeveer 57 jaar. En ik weet bijvoorbeeld dat mijn vader vroeger altijd zei, ja, hij wil oud worden in Suriname. Zegt u dat ook over uzelf? Nee, Nee? nee. Ik ben al oud genoeg hier, ik hoef daar niet meer te gaan. Zou u het wel durven om oud te worden in Suriname nu? Nee, echt niet. Ik heb geen last van iemand hier en het leven gaat lekker, dus ja, Ja. ik blijf rustig hier. Nou, dan wens ik u heel veel woonplezier nog in Nederland. Ja, want je moet nagaan, ik was 6 november word ik 80. Jezus meneer, ik zou het niet zeggen. Ik dacht dat u 60 was. Nee, ik word 80. Blijkt dan kwek, hè, zeggen ze. Zeker. Dank u wel. Oké, graag gedaan. Ja mensen, dit was het dan alweer. Ik vond deze aflevering best wel pittig om te doen, want ik merkte dat mensen best wel bang zijn om te praten. Waarom?
weet ik niet. Misschien zijn ze bang dat ze opgepakt worden of een mening te geven of I don't know. Maar goed, 3 geweldige interviewers toch wel gehad die hun mening durfden te geven. En ik blijf dit natuurlijk gewoon doen, hè. Want er zullen vast wel genoeg mensen zijn die ik tegenkom die wel durven te praten. En wel hun mening durven te geven. Ja, de situatie in Suriname, ik hoop dat het goed komt, dat het weer rustig wordt. Dat mensen weer gewoon een goede positie vinden om daar gewoon fijner te kunnen leven. Maar ja, de time will tell. In ieder geval wil ik jullie bedanken voor het kijken. En ik zie jullie graag de volgende keer weer. Blijf Kulturo.com in de gaten houden. Volg alle programma's op Kulturo TV. En het was me een eer om weer voor jullie voor de camera te staan. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Deki Sofia, Flora commit new weer. Bronzy Albina, ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka. Matare Tidoti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij pleidoel. Ja, we go stuka, fuka bereik doel, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, oesrefe viering alibi e eisu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana? Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe fit die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wansi ya faya let die baka. Srana mushai, was kwet die baka. Begi God of knapa ou fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in je wati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat make me biggest part no komita date mi greedy. Who want chin san voor de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwan jaja trana man. Uno hoor not lo, tambri binu srefi. Una de west trana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana.